en dat ik mijn plichten als wethouder in alle opdrachtens vervulling zit. Dat verklaar je en ongeveer. Van nu af is het officieel. De 20-jarige Tieme Heringa van den Waard mag hem nou echt de jongste wethouder van Nederland nemen. Dat viel heel bijzonder. Unaniem aangenomen als wethouder. Dat viel fantastisch. Ik viel een brede stieping hier ervoor en dat duwt mij nog extra meer motivatie om aan de slag te gaan. Ja, ik ga er echt zin in. In zijn portefeuille had er onder andere onderwijs, sport en cultuur, jongerenwerk en de bibliotheken. Daarnaast is hij verantwoordelijk voor onder andere het gemeentehuis, de waterstuin en de algemene begraafplakken in de gemeente. Waar ga je nou het meeste zin in om mij aan de slag te gaan? Dat is een lastige. Ik vind onderwijs een hele mooie. Maar cultuur lijkt me echt heel erg aan het hart. Omdat ik zelf natuurlijk actief ben in het verenigingsleven, in de braasband. En onder cultuur valt ook natuurlijk de Friese taal en de Friese cultuur. Dus die spreekt mij misschien al wel het allermeest aan. Alleen ik ga in alle portefeuilles een heel soort nog. Ik viel me heel goed bij mijn portefeuilles. Dus ik ga er echt nog aan, ja. Maar wethouder worden jouwt net al in maar energie. Het neemt ook een soort. Nou, vanaf het moment dat ik eigenlijk jas zijn had zijn listelke worden, is er een trein begonnen te rijden. En die is mijn sneltreinvaart jagen, steeds maar. En daar zit ik nog steeds op tot dit seizoen. En dat viel natuurlijk wel overweldigend, maar wel altijd leuk en mooi. Maar een geweldige ploegmeester de campagne dienen. Nou maar een geweldige ploegmeester de formatie betekent dienen en naast in het college. Dus dat viel heel goed. En ik wil spannend, ik wil leuk. Neem je ook dat mensen oors daarop reageren, omdat je de jongste bent? Ik denk dat leeftijd hierbij helemaal geen factor is. Ik ben net de jongste wethouder, ik ben gewoon de wethouder. En op die manier ga ik aan de slag. En ik denk dat wij elkaar aanvullen in het college. Meestal mij een heel soort ondervinding. Meestal mij naar elan zat verkennelijk dat zij. Dus ik denk dat we op die manier heel complementair aan elkaar zijn en de komende jaren ingaan kunnen. Ja.